Welreren Novarum is voor mij als vrijwilliger dus het hoogfeest van onze beweging toch. Dan deze namiddag hebben wij dan ook nog een wandelzoektocht die de autozoektocht van vroeger vervangt en met een prijsuitreiking vanavond. ACW is van aan jong zijn, ja, we zijn van de arbeidersstand en we komen daarvoor op en we willen daarvoor werken. Ik denk vooral verbinden en versterken, dat de twee sleutelwoorden moeten zijn van het ACW, ook in de toekomst. Ja, Reden Novarum is een hoogdag voor het ACW, maar ook een moment om terug vooruit te kijken en te bezinnen. Ik denk dat we als ACW onze principes heel duidelijk op de tafel moeten leggen. En dat zijn principes van solidariteit, het waarborgen van rechten voor de zwaksten. En ik denk dat dat een opdracht en een boodschap is voor alle ACW'ers in de camp. ACW moet constant vernieuwen en we hebben een wijzigende maatschappij. En ik denk dat dat absoluut nodig is dat we mee evolueren, dat we openstaan voor nieuwe ideeën, nieuwe cultuur. Het ACW in de toekomst, wat ze moeten doen, is het meer uitbreiden van hun netwerk en het ondersteunen van de verschillende afdelingen, zodat ze niet meer op een eilandje blijven staan. Reden Novarum, dat doen we altijd blijven denken omdat we solidair moeten zijn. En met de laagste uit de bevolking, dat die ook een beetje een goede standing kunnen krijgen en dat ze er eigenlijk kunnen verbeteren. Dat is het feest van de christelijke arbeidersbeweging en wij willen dat in Mero blijven herdenken. En wij trachten een gezellige dag van te maken voor jong en oud. De voormiddag begint met een Eucharistieviering, dat is een samenwerking met ziekenzorg. Dan wordt er ook een maaltijd aangeboden aan democratische prijzen aan de leden van ziekenzorg. En dan in de namiddag hebben we een muzikaal programma met een optreden van de Beerse Accordeon Club en de Jackets. En voor de kinderen zijn er oude volksspelen, is de ponyclub aanwezig en we zijn hier op de ideale terreinen van de speeltuin. De ACW vooral moet blijven ijveren voor een rechtvaardige en solidaire samenleving.